Zo ging dat dus vroeger. Hè? Ik bedoel, we gingen naar de winkel en we wilden een pond suiker hebben of een pond rijst. En dan, de kruidenier die zette dus de rijst erop. En we moesten dus in balans komen. Hè? Het moest dus in evenwicht gebracht worden. Dus nou ja, wat moet je hebben? Een half pond of een pond. Dus we gaan nou uit van een half pond, zeg maar. Dan met de gewichtjes, zoveel gewichtjes opgezet tot het een evenwicht was. Ik kom uit Appelscha en er woonde een bakker bij ons, nou, ik denk 6, 7 huizen vandaan, bakker Oost. En daar kwam ik nogal vaak en die mensen hadden er ook gewichtjes staan. En dat viel me altijd op, dat ik het erg mooi vond. Dat zijn de eerste gewichten uit mijn verzamelingen die ik gespaard heb van de fabrikant Lauwmans Sneek. Ik ben ermee begonnen, iedere keer wel. Maar dan lag het weer een tijdje stil en dan ging het weer wat door. En nou, sinds ik uit mijn werk ben, een jaar of 13, 14, heb ik eigenlijk meer op toegelegd om het waarover te lezen en wat meer te verzamelen. En de rommelmarkt wat belangen en veilingen en beurzen. En zodoende breidt zich daar steeds uit, die verzameling. Kijk, er zit nou nog te veel in, dus er moet er weer wat uit. Net zo lang. Tot men het gewicht kreeg. Zie, het is aardig. Ja, zo is het aardig schier. Het is een heel sober gewicht. Ik bedoel, dat past precies bij de streek. Hè. Dat was vroeger heel arm. En als je hier nou een Amsterdams blokgewicht hebt, nou ja, dat is heel wat sierlijker weer. Zie, er zit een mooie grijperand aan, die is mooi versierd met ring. Staat er mooi duidelijk op. Hè, het is natuurlijk allemaal heel sober, maar het is wel heel zeldzaam. Een beetje kan er nog uit. Zie, de snaveltjes die moeten dus gelijk naar elkaar staan. Dus dit is 3 ons rijst afgewogen. Dit is ook van Leeuwarden, van Eiker de Westing. En het hele mooie was ook van die Friese gewichten. De Leeuwarden had dus het pompenblad met de jaartallen erin. En Sneek en Heerenveen die had een vierkante omlijsting. Dat is nergens in Nederland is het zo. Het is overal een ronde omlijsting. In Friesland die had een afwijkende omlijsting. Dat maakt het mooi interessante van die gewichten, vind ik dan weer. Maar dit is een systeem zoals het vroeger gebeurde bij de winkeltjes bij ons. Ik kan me nog heel goed herinneren. Dit is 1 grammetje. Het is een blokje van 1 kilo en het eindigt met 1 grammetje. Krijg je dat wel eens kwijt, denk ik zo? Oh, die ben heel vaak weg. Meest ben die grammetjes altijd weg. Dan mis ik nog 1 zeker. Of viel er net eentje. Ligt er nog eentje? Zit je nou hele jongens aan de boertje en wat met die gewichten? Nou, het is wel zo, daar ben ik wel even mee bezig. Dat is even weer, dan moet die eens even verzetten, dan moet die eens even verzetten. En iedere dag ben je wel eens even, dat je even langs loopt, dat je weer wat ziet. Die staat me helemaal naar het zin en ik ben wel geregeld met de hobby bezig. Dan ben ik een gewichtig man. Ja, zo kun je het wel zeggen, ja. Zo kun je het wel stellen.